Oh, dankjewel. Het is er weer. Dus zoals beginnen te schreeuwen, maar wij beginnen eens. Je mag de eerste zin hebben en dat is nou het eerst niet zo heel erg makkelijk. Piels, de eerste zin misschien sa voor die voor de voeten leidt. Nee, net daar. Ik bedoel, zeg om die hinnen. Daar bijvoorbeeld, of daar, die twaalf daar aan de tafel. Daar kan best wel een eerste creatieve zin tussen zitten, hè? Klaas, ik weet net of wij zo trokken in maken. Ze beide verhoring maken. Jongens. Oh, maar ze zien dat Jacobi had een nieuwe bril. Dat mies. En een nieuwe vriend. In Aardebeeld Ziel is een man oppakt om het dronken om street te doen. Hij wie neken en wie er hindelaar. Hij roopt dat de verhelen wie... Genoeg beteren dus wist door de eerste zin uit Hellikest. Maar moest u de eerste zin wel boppen onder het papier zetten? Voor deze opdracht zet u de eerste zin net boppen onder het papier, maar onderaan het papier. Maar het is daar een verhaal van ongeveer 150 woorden en dat wordt een opdracht voor deze week. En mijn beetje geluk rol het in eerste zin je gewoon door de bar heen. Meneer, wilt u dan even deze rekening pakken?